spanning. Een keidrukke dag. Ik had keiveel patiënten en toch is er de hele dag mee bezig. Hè. Moet jij iets drinken? Nee, Arthur is nog bij onze pa, dus... Weet onze papa dat al? Ja, ik mocht die brief absoluut niet open doen in die Jan en Alleman. Dus ja, kom maar naar hier. Oh, die overdrijft zo. Absoluut. Oh, maar wij gaan hem eens goed liggen hebben, hè. Wat bedoelde? We gaan hem bellen en we gaan zeggen dat wij geen echte Van den Bossen zijn. Nee, dat mogen we niet doen. jawel. Die spreekt een jaar niet meer tegen ons. Jawel, die moet er tegen kunnen komen. Eerst, hè. Hopla, hij belt. Dag, Mieke. Ja, papa, we hebben dus de uitslag van de DNA-test. En ja, ik ben geen Van den Bossen. Wat? En Osleen die is hier ook en Osleen ook niet. Hé, pa. Kom aan, dat kan toch niet? Ja, dat kan dus maar één ding betekenen. Dat jij dus ook geen echte Van den Bossen bent, hè? Maar, ja, ik dacht dat jij dat al wist, omdat jij zo tegen die DNA-test waart, hè? Maar nee, ik weet van niks. Echt waar, ik weet van niks. Arme zeg. Maar kom aan, dat moet toch een vergissing zijn in dat labo? Dat kan niet anders. Ja, het zou alleen maar kunnen dat ons mama u bedrogen heeft, zeker, hè? Ja, zo wil Monica Snelen dan. Ik hoor dat lachen op de achtergrond. Allee, kom aan, je zet ermee aan het trammelen, hè? Oh. Oh, sorry, papaatje. Dat was echt maar voor te lachen, zo, hè. Zeg, dat is niet serieus, hè? Zo met een mens zijn gevoelens spelen. Jan, het is chef hier. Hè. Ik wil even meedelen dat ik er niks mee te maken heb. Hè. Hé, pa, wij zijn kei blij dat jij onze papa bent. Ja, absoluut. Helemaal. Ja, en ik ben blij dat het goed is afgelopen, hè? Tot snel, hè, papa. Tot Tadaa. ziens. Slechte karakters. Da-da-da-da-da.